Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep. Welkom terug aan de Sportarena tafel, waar nog steeds aangeschoven is Erik Meijer. En op de achtergrond natuurlijk nog de mensen van de Heuveland Vierdaagse. Ja, Erik, zij zit voor de reclame. Dicht Reups, wij draaien. Proost, hè, jong. Die pilsje laten smaken. Hey, we willen met dich ook even gebruik maken. Je hebt een geweldige carrière als voetballer achter de rug. Je hebt met geweldige voetballers mogen spelen. En we hebben wel een aantal gasten hier gehad die een dreamteam hebben samengesteld waar ze met jongens waar met ze gespeeld hebben. Dus nu ook aan dicht de eer. En we beginnen op doel. Waarom staat er in die dreamteam op rol? Ik heb me even opgeschreven. Ik had natuurlijk wel het keus. En dan is het tussen Van Breukelen, Waterreus, Westerveld. En de enige waar ik een appartement 2 maanden met gedeeld heb, 2 dagen nadat ik met mijn eigen vrouw getrouwd was, is Sander Westerveld. Dus daar steekt me mee gewoon. Westerveld, het heeft niks met zijn kwaliteiten te maken. Nee, de gezelligste. Puur omdat er een gezellige vrijheid was. Nee, oké. Nee, duidelijk, maar dat is nogal wel reus. Trouwens ook een bestemming een sms stuurde uit Zuid-Afrika, want daar zit er nu bij Ajax Cape Town. Van, kom op, nog steeds, dat keept nog steeds. Ja. En dan zegt, je hebt nu toch wat vrije tijd, je bent van harte welkom. Dus misschien gewoon nog wel een keer de kaart op. Nooit mis die contacten die zich hebt. De achterste linie. Ja, rechts beginnen. We beginnen van rechts bij Willy Landgraaf. Ja, mijn partner in crime. Wie ik in de herfst, annex winter van mijn carrière naar Aken wisselde. Waar Willy, die is nog 2 jaar ouder als mij. Waar inmiddels al een aantal jaren in Aken. En is de absolute recordspeler aantal wedstrijden in de tweede Bundesliga. En zo gek is een deur, een echte rechtsback. Zo gek is een deur, nemen ze een voorbeeld. Ja, er spuugde op de schoen voordat er ze aantrok voor de wedstrijd. En dan sprak er met zijn schoen van, ja, moet je schöne flanken geven. Hij had ook zijn stumpje. Schöne flanken geven auf den dikke kop van Erik. Ja, dan gewinnen wir das Spiel. Weil ich brauche die Prämie. Ich brauche neue Fliesen im Haus, een neue Tür. Zo'n type. Ja. Een beetje curver. Ja, maar een echte broodvoetballer. Ja, fantastisch. Ja. Gang door, achterin. Dan even Jens Novotny. Bayer Leverkusen, nationaal team van Duitsland. Een beetje traag, maar fantastisch paasoverzicht. Ja, dat het 4 keer zijn kruisbanden gescheurd. 4 keer? Hij is eerste keer weer teruggekomen. En ze daarmee nog zo'n glansrijke carrière kunnen opbouwen. En neven dat een goede vent, want hij kostte voor heel groot gebruiken bij Bayer Leverkusen. Als we naar de gewone wedstrijd was naar Keulen gingen, Jens dronk alleen cola. Dus we hadden de chauffeur, Jens Novotny. Ja, duidelijk. Dan even, als stopper. Sami Hypia. Van Liverpool toen, hè? Finn. Als jong die van Willem II naar Liverpool wisselt. 11 jaar lang een vaste krachtkindszin bij Liverpool. Dan verdient zijn plek in mijn team. Boet het feit dat het Sammy immers is. Het is niet de gezelligste. Omdat Sammy ongeveer 7 woorden in de ganse week zit. Maar zijn mimiek zit daarvoor veel meer. En Sammy is een ongelofelijke prof. Mooi. Over ongelofelijke profs gesproken. De volgende is volgens mij ook een ongelofelijke prof. Ja, Jan Heijnsen. Iedereen denkt dat er een Nederlander is, maar het is nog steeds een Deen. En hij is inmiddels al zo lang in Nederland. En is linksback tot de 40ste kan spelen. Ja, dan moest het toch wel ontzettend veel over hebben voor die vak. En er ook bezeten in zijn. En ja, met Jan heeft ze bij verschillende clubs samengespeeld. Hè? Bij PSV, bij Uerdingen en bij Leverkusen. Ja. En dan moest eens nagaan welke clubs we nu al allemaal genoemd hebben. PSV, Uerdingen, Leverkusen, Aachen, Liverpool. Ja, die hebben we tot nu toe gehad. Ja. Hamburg nog niet, maar daar komt de volgende waarschijnlijk van, of niet? Nee, ik heb op middenveld, ik heb maar gekozen voor een 4-4-2 opstelling. Ja. Ik dacht dat dit een leuke combinatie was om sowieso te zorgen dat er niet veel door het middenveld komt. Ja. Met Steven Gerrard. Steven Gerrard, ja. Wie nog steeds absolute top, hè? Wie ik bij Liverpool binnenkwam was Stevie 19 jaar. Kwam uit de A-jeugd. En presenteerde zich in de eerste training. En dat had ik al meteen. Ik dacht van, wauw, dit is zoveel beter dan alle anderen. Ja, en dat heeft het bewezen in alles wat eruit laten zien. Voor het nationaal team of voor Liverpool. Hele belangrijke, goede goals gemaakt. Ja. En een hele speciale dat was niet de langste periode in die carrière Liverpool. Nee. Maar wel een hele speciale. Ja, ik ben fan van Liverpool. En sowieso als mannetje van een hobby de beroep kunt maken. En de kids dan ook nog voor die club gewoon spelen.
Ja, dat is het grootste. Waarom wat er was is. dat die club? Wat is zo fantastisch aan Liverpool? Ja, dat waren Ian Rush, Dalglish, die mannen vroeger. De bekerfinale bij vrienden van mij, meestal dan bij Roel Komans. Bij hem in de woonkamer een krat 3 ijscola. En dan een 15 tuten chips. En dan zat er via FA-finale te kijken. Ja, en dan naar boeten, direct naar de FA Cup final. En dan op de garagepoort zitten, hè. En dan, ja, daar wordt of de buurman koot of de man van Roel, omdat we ergens het kapot gemaakt hebben. Ja, fantastisch. En de spionkopter, of wie noemen ze het? Ja, Never kop, walk alone voor iedere wedstrijd, de kop, joh. Ja, you never walk alone moet eigenlijk in alle andere stadions verboden worden. Ja, vind ik ook. Dat weer maar een eindstadion, dat is toch. Dat is toch. Schitterend. Ja, Nee, voor Steven Gerrard heb ik Emerson. Braziliaan. Braziliaans nationaal team. En ik heb met hem samengespeeld in Leverkusen. Wat speciaal aan hem was, had een X en een O-been. Een X en een O-been? Ja. En wist toch ongelooflijk goed met de voetballen. Een tacticus. Dat kan toch niet? Een X... Maurice. Die had een geweldige dubbele schier, denk ik. Nou, ik zal eens zeggen, die man heeft geen bank, heeft geen geld of financieel probleem, de heer Emerson. En met dat X en de O-been heeft hij dat allemaal samengespeeld. Duidelijk. Die heeft trouwens een aardig wat clubs gehad, hè? Ja, hij is nog weer Real Madrid, hij heeft nog in Italië gespeeld. Juventus eigenlijk? Volgens mij bij Juventus. De man heeft een glansrijke carrière en heeft ene keer het WK niet mogen kunnen spelen. Omdat er in de voorbereiding voor het WK na een training zag van ik ga nog even de goal keepen. En gooit zich voor een bal en breekt zijn arm. En dat was het dus voor het WK. Dat is een centrale duo op het middenveld. Hebben we Gerrard en Emerson. Wat hebben we op de flanken? Ja, op de flank moeten we natuurlijk lui hebben die de spitsen kunnen voren. En dan heb ik op rechts Hans-Peter Leenhoff. Hans-Peter Leenhoff, ook van Leverkusen toen nog dingen? Leverkusen heeft met Hans-Peter ook mijn eerste profcontractjaar bij FC Antwerpen gedeeld. Daar heb ze gewoon nog gezeten hier. Ja. Dus ik zat er met Ratko Svilar, een hele beruchte Joegoslaafse keeper. Daar had ze ook op die plek Roberto Lancourt neer kunnen zetten. Had ik kunnen doen, maar ik heb voor deze mix eigenlijk gekozen. Sorry Roberto, ik zal het niet meer doen. Hij verguft het tegen. Ja. En Hans-Peter is echt immers de spitsenkind voor. Hij was niet zo snel, hè? Hij was ontzettend snel, hij was super gesoigneerd. Ik ken Hans-Peter Leenhoff alleen maar met de hurkjes perfect, met het gezicht lekker bruin. En die kwam altijd in de businessruimte binnen dat ze dacht van ja, dat is een directeur van een groot bedrijf. Maar dat was gewoon degene die voor zat of van rechts. Ja, dat ik moest beneden. Ja. Links. Zé Roberto. Ook Brazilië. Ook een Braziliaan. Snel, ontzettend technisch. Het laatste jaar ook nog bij HSV en bij Bayern München gespeeld. Daarvoor bij mij bij Leverkusen. Ja, gewoon een topvoetballer. In de spits. Ja, dan moest ik keuzes maken. Ja, dus een bijzondere keuze is nu, want het is de beste eerste gast die zichzelf niet opstelt. Ja, maar als ik die anders in, dan moet ik gewoon plaats maken. Ja, vertel. Ja, ik had eigenlijk gedacht van Meijer en Kirsten, omdat dat een hele goede combinatie was bij Bayer Leverkusen. Zo. En Ulf Kirsten zal nog een groot probleem met hebben hem neven mee op de bank te moeten gaan zitten. Nou, dus, als ze zei Ulf die zit steeds neven mij, zit er gelijk door. Ja, als ze dat dan eens op de bank. Dan deed er dat niet. Dus ik heb gekozen maar dat was een lastige keer stil als ze de reserve zat. Het was een echte Oost-Duitser. Zet me niks. Ik. Ah. Ik denk ook dat dat een beetje komt van waar vandaan komt. Jullie moesten natuurlijk daar vechten. Als zich niet het eerste biet brood wordt, dan wordt het misschien nog wat het laatste brood, hè, wat er in de winkel lag. Dus ik denk dat dat wel een beetje de mentaliteit ook van hem was, maar daar was ook ontzettend goed. Maar toch op de bank samen met dich. Wem staat in de spits? Want dan ben ik wel benieuwd. Ja, Ronaldo en Owen. Ronaldo en Owen. Ja, laten we beginnen bij het Braziliaanse dikkertje. We hebben het over de Braziliaan Ronaldo. En niet dat de mensen nu denken dat ze nog met de Portugees op samen. Nee, met Ronaldo, die kwam binnen 17-jarig jongske bij PSV toen nog niet. En die had in zijn eerste training eigenlijk meteen zo'n onvergetelijke indruk achtergelaten. Dat nog meteen in zijn eerste seizoen 33 keer scoorde. En het verbazingwekkende bij hem was dat hij binnen een mum van tijd Nederlands sprak. En dat vond ik echt dan best wel een echte prof, zeg ik. Ja, ik vond het wel apart dat immers daar zo verging. Als jonge gast, 17-jarig en waarschijnlijk het niet bereid gehad in Brazilië. En dan hier komen, toch het goed kunnen verdienen bij PSV waarschijnlijk. En dan toch zeggen van, goh, ik wil zo snel mogelijk de taal leren. Ik wil zo snel mogelijk aanpassen hier in de cultuur.
ja, dat vond ik lovenswaardig. Nu heeft het letterlijk en figuurlijk bereid, hè? Er heeft iets in gewicht toegenomen. Ze wie wel vaker voetballers nog een carrière in gewicht Ik ken er geen. Ik ben altijd al... Hey, Michael Owen bij Liverpool met gespeeld. Op dat moment volgens mij nog helemaal top of de bil. Wie ik binnenkwam in Liverpool hij was gewoon de man. En Michael Owen en Robbie Fowler, dat was het spitsenduo bij Liverpool. En Owen was gewoon de wonderkid. En hij kost alles. Scoorde uit alle heuk. Ontzettend snel. Maar doordat hij puur leefde van zijn spierkracht en zijn snelheid, ook ontzettend veel geblesseerd. Waardoor ik in het eerste jaar bij Liverpool heel veel uit mogen spelen. Ja, want daar wou ik naartoe. Die had ze natuurlijk, god wat een naam heb ze veurdig gehad. Ronaldo bij PSV, Owen en Fowler bij Liverpool. Ja. Ik heb me nog wel voorstellen als ik een keer niet speelde. Dan heb ik zoiets van, kijken wat ik op de training nog kan doen. Maar dat is bij die mannen, denk ik... In de training kun je hier niks extra's doen. Wat wel is, het zijn andere types. En we hadden bij Liverpool of we waren bij PSV maar één type meer. En de kopbalsterk, het targetman voorin, dat was ik dan. En deze spelers spelen anders. Ja. En dus moesten die als spits dan een beetje daar nog gewoon aanpassen, denk ik. Ja, dichtbest... Dat rare was, in de tijd bij PSV werden ze eigenlijk ook zo gezien als de targetman. Bij Liverpool. En daarna in Duitsland hebben ze zich ontwikkeld. Dat ze denken van ja, dat is geen targetman. Ja, Die man die moest vanaf de eerste minuut het stadion gek laten maken. Ja, maar dat, ik heb ook veel gespeeld. Ook bij deze clubs. Alleen... Ja, het is zeker de periode Leverkusen. Dat was natuurlijk een hele belangrijke periode. Daar heb ik eigenlijk alle wedstrijden gespeeld. En de speelt Champions League en UEFA Cup. En bovenin de Bundesliga. Ja, dat zijn jaren die door word je ook een sterker en beter voetballer. Door te spelen, door te doen. Dat is nog een rieke, heel aardige reservestronig bij staan. Neem ze even op, want ik wil eigenlijk naar de trainer toe. Ja, Numan, Beinlich, Waterreus, ja, Van Bommel. Omdat ik regelmatig tegenkom en nog eens afgetroefd heb. Bij een putje voetbaltennis, bij Koekie Voren in de tuin. Meijer en Kiersten. Ja, en de trainer had ik dan toch, de trainer waar ik eigenlijk het meeste Ik mis MVV eigenlijk, dus de trainer zal dan toch er wel vanaf komen. Ja, de trainer waar ik het meeste van aan te danken heb, boet het feit dat ik Bert van Marwijk als jeugdtrainer hou, is toch de trainer die mij geholpen van FC Antwerpen, dat is Sef Vergoesen. Ja, wat is speciaal aan Sef? Ik denk dat Sef voor mij mijn voetbalvader eigenlijk was. Het volste vertrouwen in hem. De leed me orenlang aan die kopgallig naar de training nog oefenen. Tot ik biedende kop ervan hou. En een paar jaar later, wie ik zeg maar dat uitgeboet houdt door een specialisme. Daar heb ik hem door hartelijk voor kunnen bedanken. Want door hem heb ik dit allemaal kunnen bereiken. Ik weet dat we heel veel voetballers hier in de tafel hebben gehad. Heel veel spitsen. En dat ze bijna altijd begooien over die kopgallig. Ja, dat is een feit. Dat ding staat op heel veel sportparken. En dat rolt ze weg. Er is geen mens die er nog gebruik van maakt. Ik denk dat niet veel u weten dat ze een bal met een touw aan hebben. En dat ze dat dan aan een langer touw kunnen opmaken. En dat ze dan door oefeningen met kinderen doen. Ja. En ik hoor dat nu ook weer bij hockey invoeren. Maar helaas. Die heeft de touw doorgeknipt. Hey, die mooiste moment ben ik ook nog benieuwd naar. Uit die carrière. Actieve carrière. Dat zijn er een paar, denk ik. Ja, Oranje heeft ze gespeeld. Het mooiste moment was voor Nederland zelf zal spelen. En door in de Riestorm als startende tegen wel maar tegen San Marino, maar toch daar staan. Voor de Interland. Ik denk dat dat een fantastisch moment is. De eerste keer Anfield Road, Liverpool in de basis tegen Leeds United. 3-2 winnen. Bekerfinale met Alemannia ook, 75.000 man in Berlijn. En door scoren, dat wordt voor mezelf wel even lekker. Want het is toch ook wel tamelijk veel voor zichzelf. Ik weet ook nog een mooi moment. Volgens mij waren het halve finale van de beker toen tegen Bayern München. Ja. Wie ze ook gescoord is, waardoor je verder ging wie die pap in het ziekenhuis lag. Ja, dat wordt dan die ganse week wel raar. Ik word die ganse week niet met voetbal bezig. Omdat pap een zware hartaanval gehad en het ziekenhuis lag. Daar was allerlei stands in zijn lichaam ingeboet. En dan lagen die slangen door in Maastricht in het AZM. En die zei, jong, als ik dat die zo zien wat die om me heen is, ik ga het vanavond niet raden voor de wedstrijd. Die zal hem echt hier houden. Dus ik, ja, dan maak je een goal voor dich. Ja, en als dat dan zo goed komt, is dat natuurlijk wel fantastisch. Ja, dat was chic. Dat zijn mooie momenten. En dat, als ze dan 18 jaar van die hobby een beroep kunt maken,
Ja, dan is dat genieten. En dan is dat wat nu gebeurt in Aken. Och ja, dan is dat zo, dit wel pijn, maar het kreeg een plekje. Biroda voetbalt ook een echte spits. Ja, ik maak een bruggetje, want we komen dadelijk bij die terug. Want ik wil meteen nog alles weten over de EK, wat zich is doen en wie de kansen liggen voor Nederland en voor die Pruisen. Een echte spits. Is een echte spits. Ja, want Limburgs beste voetballer voetbalt dit jaar dus volgens de verkiezing van Dagblad de Limburg en TV Limburg bij Rode JC. En dan hebben we het uiteraard over Malky. Om een lang verhaal kort te houden, dat ik je mag overhandigen de gouden schoen van Limburg. Sander de Groot. Henri Malky, de beste Limburgse voetballer van 2012. Hoe voelt dat? Ja, ik ben trots, heel trots. En voor mij is niet alleen mijn prijs. Dat ik denk is de prijs van de club. We allemaal werken in Roda en daarom ik heb deze prijs. En ook met Maat Jonkers. De laatste 2 jaar scoort 2 keer 20. En dit seizoen ik geef me zoveel assisten. Ik denk zonder hem, zonder mijn ploegmaats en zonder mijn coach. En ook natuurlijk de supporters en alle mensen werken. Ik krijg niks dat. Je hebt een fantastisch seizoen achter de rug. Had je dat van tevoren ooit kunnen vermoeden? Ik denk het gaat moeilijk te zijn om beter te doen, maar ja. Ja, want nou gaan natuurlijk alle verdedigers extra op je letten, hè? Ja, het is altijd zo. In de seizoen ook was het zo, maar ja, wanneer ze kijken, ja, ik heb 10 keer scoren in 7 wedstrijden, is gevaarlijke spits. Ik krijg meer druk, maar het is altijd zo. En wanneer je wil beter spelen en je moet zo spelen. En welke goal heb je zelf de mooiste herinnering? Want je krijgt natuurlijk vanwege die vele goals. Mijn mooiste was tegen Heerenveen. Dit was een hele top goal. Beschrijf hem nog eens even. Ja, ik denk het is een voorzet van Jimmy Emte op Mitchell Donald. En het was ook een goede combinatie van de verdediger en we proberen te spelen. En dus, Jimmy Emte geeft voorzet voor Mitchell Donald. Mitchell Donald legt met de bal. En de bal ligt goed en ik doe de hakje en het was binnen. Ja, je bent natuurlijk een spits die vooral niet moet nadenken, gewoon moet doen. Dat is ook natuurlijk het mooie aan jou als voetballer, toch? Ja, ik denk het is altijd zo. Hier ook tegen de VVV, ik heb zo de bal terug. Als ik denk te veel, is niet. En deze seizoen, ik heb niet zoveel niet nadenken doen. Ja, het is alleen schieten en proberen te scoren. En, het was zo. Je bent nou de clubtopscorer aller tijden. Die andere spelers, die hebben allemaal wat langer voor Roda gespeeld. Dus dat is aan zich al knap. Maar om nou een echt icoon te worden, moet je natuurlijk nog een aantal jaren bij Roda blijven. Ja, ik heb nu, ik had een 2 jaar verlenging met optie en nu is het leggen. En ik ben hier, ik ben blij. En, ja, maar goed, als je topscorer bent, dan weten andere clubs de weg natuurlijk ook te vinden, hè? Ja, ik was niet topscorer, is Bas dood, moet weg eerst. Nou, je weet wat ik bedoel, andere clubs zullen zich ook wel melden. Maar het is altijd zo, maar ja, we gaan kijken. Maar voor mij, ik heb geen concrete interesse voor het moment, maar voor mij, ik voel me heel blij hier. En, een kleine voorspelling voor volgend jaar, heb je hem dan ook weer hier in je handen, die gouden schoen? Ik weet niet, ik ga altijd proberen het beste te doen. Ik wil altijd de record maken van mijzelf. En ja, als 26 gaat moeilijk zijn, maar ik ga proberen. Heel veel succes en nogmaals proficiat. Ja, dankjewel. Ja, Erik, Sannerie Malky, dus zij is al een echt spits. Ja, wat hij voor doelpunten gemaakt heeft dit jaar, en zoveel verschillende. Ja, dan best een echte spits. Hij steekt altijd op de goede plek. Sommige wedstrijden maar 1 kans. Ja, maar ongelooflijk, in België heeft er geen pepernoot geraakt. Haampje van Veldhoven haalde hem, wreef hem over dat bulkje, knuffelde hem en hij scoorde aan de lopende band. Hij kreeg het vertrouwen van de trainer en de zuster wie veel zich aanspeelde in het cupje. Dat is toch ongelooflijk belangrijk. En ja, ik denk dat het Roda blij moest zijn dat ze dit jaar Malky hadden. Ja, het valt me op, wat ik wel ook Veldhoven heeft dat ook met Jonker gedaan. Hè? Ja, maar wat ik mooi vond is dat Jonker zich is gewoon aanpassen aan Malky. En dat is wel ook de klasse van Jonker. Die rol er aangenomen. Wel klasse van Jonker. Ja, maar wat ik naartoe wil, dat zijn allebei spitsen die in het verleden bij clubs, aantal clubs mislukt zijn. En die bij Roda dan eigenlijk weer boven komen drijven.
Ja, misschien is dat dan ook wel, heeft het ermee te maken dat dat niveau wel groot genoeg is voor dat soort spelers. Als die een stapje wagen wordt, dat het dan wat moeilijker wordt. Nou, Malky in België, dat is toch niet beter als Roda? Maar ik denk dat de spits in het Nederlandse voetbal meer mogelijkheden heeft dan in het Belgisch voetbal. Malky is niet immers weglopen. Daarom zie je in het Belgische voetbal heel veel donkere spelers met enorm veel snelheid of enorm veel power. En Malky is toch immers zo'n, zeg maar de moderne Gert Muller. Die moet het toch van andere dingen hebben. Namens TVL, Malky van harte gefeliciteerd. Roda gefeliciteerd met deze topschutter, voetballer van Limburg. Ja, van het jaar. verdiend. We gaan het over de EK hebben. Ga eens kijken. Ja, ik ben durch de Deutsche Fernsehen eingeladen. ZDF oder ARD? ARD, ja. Dus, En wat moeten ze doen? Ik probeer expert te zijn op de wedstrijd Nederland-Denemarken. Ja. Dus de best naar Nederland slagen of die geest weer terug naar Duitsland? Ja, ik voel me daar niet verkeerd hoor. Dus ik wil gewoon de dag van de wedstrijd 's morgens om 6 uur stappen in het vliegtuig hier in Düsseldorf. Ja. En dan vlieg ik naar Warschau en dan van daar door naar Kharkov. En dan doen we de wedstrijd. Nederland-Denemarken. Nederland-Denemarken. En dan na de wedstrijd geloof ik om 11 uur gaat het vliegtuig weer terug naar Warschau. En dan proberen we dan nog een paar uur te slapen. Of niet. En dan smiddags weer terug. Of niet? Ja, Warschau is ook best gezellig. Ik weet het, ik ben er nog nooit geweest. Maar ik ga niet. Als je tips hebt. Ja. Misschien de goede asperges te hebben. Ik weet het niet. Maar ik zei eens kijken wie me dat afgaat. Ik moest dus gewoon die mening geven over de prognose vooraf. Ja, ik stond aan de rand van het veld. En ik zal, dat is wel ruig. voor de wedstrijd en onder de rust en na de wedstrijd mijn zegje mogen doen. En, dus ik moet me de komende weken terdege goed voorbereiden. Niet alleen van het Nederlands, want dat kiek ze automatisch. Ja. Maar ik moet natuurlijk ook eens gaan kijken, wat doen die Denen eigenlijk? Hè? Ja, die dat verliezen daar van staan en Brazilië. ik zeg, de Nielsen speelt gewoon en dan zit gaan bij de selectie. Nee, dan hebben we een probleempje. Ja, dan heb ik geen probleem. Ja. Ja, ik voel toch nog die verbondenheid. Dat is wel fijn. Hey, er is al Nederland kieg, toch? Wat vindt ze van het Nederlands elftal? Dat hebben we nog niet gezien. Oh, het Nederlands elftal hebben we nog niet gezien. Nee, wat we tot nu toe gezien hebben, dat was niks. Nee. Maar mogen we hoop hebben? Ja, als de spelers zo zuus, dan zijn we gewoon met Spanje en Duitsland favoriet. Maar als ze zuus wat we nu toe als team gepresteerd hebben, dan denk ik dat Portugal en Duitsland doorgaan. Hoe? Dan moet je me echt zorgen gaan maken. Ja, tot nu toe is het niet goed. Ga goed. je dit ook aan voor de Duitse televisie vertellen dan? Ja, daar komt het natuurlijk wel iets anders over. Hè? Nee, maar tot nu toe is het gewoon niet goed. En dat mag niet gebeuren. En dat kan niet. En dat mag, maar hoe zit hem dat in? Dat zit hem toch niet in 1 of 2 posities? Nee, we zijn naar voren ontzettend goed. En we zijn naar achteren hebben we onze fout. En als het weer alleen maar op de helft van de tegenstander spelen, ja, dan moest de achter wel heel sterk zijn. Ontzettend goed zijn. Wie kan het dan zijn? Dat betekent tegenstanders als Bulgarije amper kansen creëren. Ja, omdat die jongens die het ganse jaar op hun tenen gelopen hebben, nu gewoon eventjes er doorheen zitten. En ik hoop dat dat over 7, 8, 9 dagen weer beter is. Dat is hopen tegen beter weten in als ik het zo bekijk. Nee, dat is gewoon reëel. Ik kan me voorstellen dat zo'n Robben, die dat allemaal heeft metgemaakt de laatste weken, wat met hem te doen is geweest. Of met een Van Persie, die 60 wedstrijden gespeeld heeft. Dat ze eventjes de tijd nodig hebben om dat lichaam weer eventjes te resetten. Aan de jongens om die geen te winnen. Want de best toch de hele jaar bezig om in een team te voetballen, niet een nationaal team. Daarom is het makkelijker voor een Huntelaar om nu weer diezelfde prestatie te leveren. Want hij moet de bal krijgen, boep, en hij deed wat hij moet doen, dat is scheten. Of kuppen. En dat deed hij fantastisch. En voor die jongens die wat creatiever zijn, die moeten fris zijn, die moeten vers zijn. Die moeten weten, oké, goed, ik maak die actie en ik ben gewoon top, want ik ben de beste. Ja, ik maak me toch zorgen. Ik heb de wedstrijden ook gezien. Ik maak me vooral zorgen over het aan de poten zagen, wat op dit moment erg wordt, van Marwijk. Ach, dat is... Dat is zoals, kijk, hij stapte in een periode dat Van Basten net was geweest. Dat iedereen blij was met Bert. En dat deed het natuurlijk ook fantastisch. Maar nu merk ze nou, de linksback, daar zitten ze even te zeiken. Huntelaar en Van Persie. Huntelaar of Van Persie. En waar zit ze Van Persie als Huntelaar in de spits zit? Die discussie. Is er geen discussie. Wie zou ze tegen doen? Huntelaar in de spits, Van Persie erachter. En Snijder. Robben van rechts en Snijder netjes op de bank, neven de trainer. Want?
Ja, tot nu toe geen klote gepresteerd dit jaar. Dat is duidelijk. Ja, hij is over op elke party, Ja, maar dan zeggen steekt ze, erin met zijn in meisje. potentie moet Snijderos naar de EK schieten. Ja, ik zeg nee. Oké. Ik zal er erger zeggen, ik had hem niet eens geselecteerd. Immers dit ganse jaar niet presteert bij zijn club, moest hij niet bij Nederland zelf wel horen, punt. Ja, dan de discussie op middenveld. Weerstaan niet bekend om de beste achterhoede. Dat is denk ik een understatement. Ja, daar Dat we denk moesten ik twee dat- hele goede jongens voor de verdediging hebben. Ja, en ik snap, dat vind ik dus ook. Dus snap ik de discussie niet. Dat mensen daar een Van der Vaart neer willen zetten in plaats van een De Jong. Of, De Jong, Van Bommel, einde discussie. ja. Zie wij het weer met elkaar eens. Ja, maar- want die twee, die duwen immers onder het gras. Ja. En die- Maar dat is dus ook Bertie-filosofie, heb ik het Ja, idee. En, tuurlijk. En dat kent nog wel een beetje verbloemen dat de centrale verdedigers niet zo goed zijn. Want er Zo. komen dus minder ballen door het midden als die twee daar staan. ja, Maar dan hebben ze het risico dat een van die twee wel eens een rode kaart krijgt. Dat risico zit erin. Maar goed, dan wil ze toch Europees kampioen worden. Dus dan moest het tot op het randje gewoon. Nederland-Duitsland voor dich heel speciaal. Woensdag 13 juni. Ja, ik gewoon op voor neutraal gebied. Ik gewoon een Geen Belg. Belg kijken. Geloof, die zit, Nederland-Duitsland. volgens mij, België zijn niet altijd van Nederland. Maar als het tegen Duitsland voetbal zijn die Belgen ook allemaal van Nederland. Ja, dat hoop ik toch wel, ja. Nou, ik hoop dat we een leuk EK krijgen. Met veel doelpunten, met leuke acties, met in dingen verrassend Polen. Maar mensen dat ze dat EK klauwen of zo. Nee, de verrassing komt uit Frankrijk. Dat is mijn overtuiging. Ik zal eens zeggen, en Ik weet denk je wat de dat verrassing is? Polen weer als Nee. Frankfurt. Duitsland ligt er naar de eerste ronde uit. Nee, man. Let op me. Die Neem eens geluid. echt geen. Ik heb Nee, echt ik heb toch geen verstand. voetbal. Nee? Ze 5 goals tegengekregen tegen die Schweiz. Dat heeft zich nog vreemd zitten, geloof ik. hè? Zand in de ogen strooien, denk ik, van de tegenstander. Is dat Sander nu, ja? Dat is tactiek. Ja, wat werd Nederland-Duitsland? Als Nederland de eerste wedstrijd tegen Denemarken met heel veel meute wint, dan winnen de Pruisen waarschijnlijk dan tegen Portugal. Als dan Nederland-Duitsland een gelijk spel weer, dan is de wedstrijd tegen Portugal niet meer belangrijk. Ja, maar dat geeft geen antwoord op mijn vraag. Ik zeg, wat werd Een Nederland-Duitsland? 1-1, gelijkspel. 0-0. Dat is dan een bloedeloze 0-0. Het bloeden, dat kan niet. Dat kan niet. Ik kan me dat niet voorstellen dat Nederland-Duitsland... Zijn is dan weer in de finale. Wie werd Europees kampioen? Ik denk dat Duitsland weer tweede wordt. Bayern München heeft een verschrikkelijk jaar. Normaal vind ik dat niet zo erg, maar... Ik ben Nederlander, ik ben trots. En om het vooral compleet te maken waar ik begoos, want dat het nu nog niet goed is. Maar dat er de rust terugkomen, dat we dan weer dat frisse weer vingen. Wie trouwens toen ook met Marco van Basten het ganse jaar rust gaat houden om bij het EK fantastisch te zijn. Denk ik dat Nederland gewoon Europese kampioen wordt. Kijk, dat vind ik nog eens een leuke afsluiting. Ik dacht dat het fout ging, Maurice. Maar Ja. ik vind het allemaal goed, joh. Ik ga dich zo bedanken, maar ik ga eerst nog hopelijk even blij maken. Het goede antwoord werd om een prijsvraag. Want we hebben 2 keer 2 kaarten weg te geven voor de wedstrijd Jong Oranje Bulgarije. En die wedstrijd die gespeeld werd. In Maastricht. In de Geuselt, in Maastricht. EK-kwalificatiewedstrijd. En die 2 keer 2 kaarten die kennen gewoon weer als geantwoord werd op de vraag: welke speler van een Limburgse club deel uitmaakt van Jong Oranje? Welke speler van een van de vele Limburgse clubs maakt deel uit van Jong Oranje? Stuur het antwoord naar sport@tvl.nl. En Wim, wint jij die 2 kaarten voor deze wedstrijd. Erik, hartelijk dank voor dat aanschrijven aan de tisch hier. Dat is fantastisch Dankjewel. Duits wat ik nu spreek. Nee. En ik gewoon van 9 tot 12 augustus de Vierdaagse lopen. Heuveland Vierdaagse, niet vergeten. Dat is Ik goed ben voor al de heel lang, nee maar... Ja, dat is applaus. Ik zal dadelijk na de uitzending een paar experts spreken wie ik daar een trainingskamp of wat ik dan voor moet doen om daar goed uit de verf te komen. Want dat wordt toch van die verwacht dan, als jong het meersen. Ja. Dus we hebben vandaag die Erik Meijer special gedaan. We gaan ervan uit. De hoop is er nog steeds. Dat ik een klein beetje hier schuif. En dat is tegen deze kant. Kim zitten na de zomer. We blijven aan zich trekken. We hopen dat ze ook tijdens de sportzomer, de TVL sportzomer, bij ons nog een keer langskomt. Want mensen, we zijn er de hele zomer. Vanaf het weekend, volgende week, beginnen we met de uitzendingen van de TVL Sportzomer. Dat doen we vanuit Bungelenpark, de Weerterbergen. En in de eerste uitzending volgende week
Ton Kane, Ole Tobiassen en de burgemeester van Weert, de heer Heijmans. En die speelt ook in het burgemeester-elftal. Dus die mensen die kennen met elkaar lekker keuvelen, zeg ik dan. Herr Meijer, nogmaals, dank voor de komst. Achter mij de mensen van de Heuvelland Vierdaagse, hartelijke dank. Dit was Sport Arena. Bedankt voor het kijken en Ger, tot volgende week. Hoi! Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep.